Het is wel leuk. Mooi. Beste mensen, de 3 minuten zijn voorbij. We gaan beginnen van harte welkom met deze wat ongewone commissievergadering met 1 onderwerp. Ik heb net van de griffier te horen gekregen dat er geen spreekrecht inwoners is. Mededelingen die zijn er ook niet. Ik geef zo meteen burgemeester De Koning wel de gelegenheid om de burgemeester van Venlo even te introduceren. En voordat wij daarmee gaan beginnen, ga ik eerst even zeggen wie de namens de alle partijen zijn. Namens de kern, de heer De Jager, de heer Ere, namens het CDA, de heer Rijntjes, de heer Van Berg en de heer Sutmullen, namens D66, de heer, mevrouw Sondermans, sorry Anke, de heer Pubbe en de heer Wessers. Namens de VVD de heer Knigge, mevrouw Van Hulstein en namens de SP de heer Frans en mevrouw Wijnhoven en namens de Partij van de Arbeid de heer Brouwers en de heer Wesseldijk. Nou, mijn naam hebt u allemaal kunnen lezen. Mag ik aannemen dat de agenda zoals die voor ligt u alle goedkeuring heeft? Ik zie geen opmerkingen, dus dat heeft u. Dan gaan we nu naar punt 5 van de agenda, regionale samenwerking. Waarin de voorzitter van de regio Venlo, de heer Aart Scholte, met de Raad van Gennep in commissieverband komt praten over de kansen en bedreigingen van regionale samenwerking in Noord-Limburg. En u hebt al een brief gehad van de meneer naast mij en die hebt u allemaal tot u kunnen nemen. En dan ga ik nu over naar meneer De Koning, zodat hij zijn collega kan introduceren. Gaat u gang. Ja, dank u wel voorzitter. Mijn introductie zou bijna dezelfde zijn als u al heeft gedaan, dus die ga ik er vast niet herhalen. De bedoeling van vanavond is om nog eens goed duidelijk met elkaar te kunnen spreken over Gennep in de regio Venlo. Zo staat hij ook geprogrammeerd in de presentatie.
De bedoeling is een open discussie met elkaar. We hebben net even afgestemd dat we eerst even de presentatie door de heer Scholten laten doen. En dat u uw vragen even bewaart voor dan een afloop. Zodat we daarna met elkaar in discussie kunnen vragen, antwoorden, maar ook met elkaar. En dat alles is de bedoeling om duidelijk te maken. Wat is de positie van Gennep in de regio Venlo zoals hij is, als hij is? Ik weet dat het voortvloeit uit het feit dat daar door ondergetekende tijdens de raadsvergadering van november, tijdens de begrotingsbehandeling, wat opmerkingen zijn gemaakt. Dat ik me wat zorgen maakte op dat gebied. Er zijn twee fractievoorzitters geweest die hebben gevraagd van goh, graag een, willen we een overleg hebben. Daaraan voorafgaand was de heer Scholten al in de lucht om even aan te geven, is het geen idee om een avond als deze te organiseren, om gewoon met elkaar in open mind van gedachten te wisselen. Nou, dat is altijd prima. En de twee fractievoorzitters hebben gevraagd om dat op korte termijn te doen. Dat is ook prima. Vandaar dat wij hier zo bij elkaar zitten als we zitten. En het is mijn eer en genoegen om mijn collega uit Venlo, maar nu regiovoorzitter spelend, hier aanwezig te hebben. Ik ben blij dat hij op zo'n redelijk korte termijn de gelegenheid heeft om dat ook te doen. En ik weet dat hij graag bereid is om met u in discussie te gaan en vragen te beantwoorden. Maar voorafgaand daaraan dus eerst de presentatie zoals die is voorbereid. Daartoe geef ik het woord via de voorzitter uiteraard aan de heer Scholten. Meneer Scholten, wat wilt u het liefst eerst eventjes nog iets zeggen of wilt u gelijk met de presentatie beginnen? Nee, dat kunnen we gelijk wel doen, voorzitter. Dank u wel. Prima, gaat het wel. Het is altijd een beetje thuiskomen als je dit gebouw weer benadert. Hè? Als je uit Venlo komt en dan denk je van, hé, het is, je bent weer op de markt. Waar straks weer een boerenhof plaatsvindt, maar je bent in Gennep. In het kleine zusje van het stadhuis van Venlo. Dus dat geeft alleen al een belangrijke band tussen de voorzitter van de regio en Gennep. Dank dat u bent ingegaan op mijn brief om hier eens te mogen vertellen wat de regio doet. En ik zal dat zo altijd open mogelijk doen met een open gezicht. En ik hoor ook heel graag wat u ervan vindt van de samenwerking. En dan zult u zien dat zo'n samenwerking niet allemaal in beton gegoten is. Misschien kunnen we naar de eerste sheet. What's in it for Gennep? En dan de volgende. Dat is een foto van de regio, waarin ik toch ook even de positie van Gennep plaats in onze regio. En dan zien we de volgende. Dat is een hele aardige. Ik hoop dat het een beetje te zien is op zo'n grote afstand. En dat is ook al vaker genoemd. Daar zie je het aandeel van de beroepsbevolking van Gennep in de regio. Ja, dan is het heel duidelijk dat het overgrote deel van de mensen dat hier in Gennep woont ook in Gennep werkt. Dat is iets minder dan de helft. Maar het allergrootste deel daarnaast, eigenlijk kun je zeggen dat na die 46% de hele tijd niks komt. Maar dan heb je zo'n bijna 15%, 14,5%. Dat zich georiënteerd heeft op Nijmegen. Dan heb je Boxmeer. Ja, dan zijn het allemaal de kleine getallen. Hè. Met Venlo 1,32% van mensen die hier in Gennep wonen en in Venlo werken. Dat relativeert toch ook wel de positie binnen die regio. We zijn nu eenmaal een langgerekte provincie, waar die Maas een hele belangrijke rol in vervult, waar je de grens hebt. Waar je veel historie hebt, waar je ziet de oriëntatie is voor een belangrijk deel op Nijmegen en Boxmeer. Maar dat zijn geen hele grote getallen, dat is 14%, 11%, 12%. En iets minder dan de helft is toch de oriëntatie op Gennep zelf qua beroepsbevolking. En voor wie juicht Gennep? Nou, dat is ook duidelijk. Dat is 76%, 77% is dat voor voetbal in, want het gaat over voetbal in Nijmegen. En dan mag je natuurlijk niet noemen NEC, maar NEC heb ik geleerd van mijn voorganger, want je NEC zit hier en NEC zit hier bij je hart. Maar daarna heb je toch ook weer de hele tijd niks en dan is het 10% VVV Venlo en dan krijg je de andere voetbal
verenigingen. Ik denk dat misschien die 10% wat gestegen is sinds ook Venlo in de Eredivisie meedoet. Dat is toch wel een hele dappere middenmotor op dit moment. Ik mis Rotterdam. Dat zou nog wel kunnen. De volgende. Waarom doet dan toch Gerp mee in de regio Venlo? Nou, er zijn natuurlijk een aantal hele belangrijke argumenten die meespelen. Dat is allereerst de historie. Wij zijn nu eenmaal een provincie waarvan het bekend is dat het makkelijker is om rijksgrenzen te wijzigen dan provinciegrenzen. Die zijn ooit zo een keer bedacht. En dat is gewoon zo. Ik denk ook dat de mensen zich echt ook hier, ook in Gennep, ook in Middelaar, maar ook een beetje minder misschien, Limburger voelen. Ook die taal spreken, deel uitmaken van die provincie. Dat is een staatsrechtelijke indeling waar we gewoon mee te maken hebben en dat is gewoon een gegeven. En natuurlijk ook de ligging aan de Maas. Ik zei net al, dat is ook een belangrijk geografisch uitgangspunt. Dat bindt ons ook. Voor een deel is door die Maas ook die grens met Duitsland ontstaan. En natuurlijk hebben we een aantal inhoudelijke opgaven waar ik zo meteen op kom. Het plaatje van de Maasligging, dat is de volgende. Daar ziet u dat ruim een derde van de woonlocaties in de Nederlandse gemeenten ligt op plekken met een overstromingsrisico. En wat ons bindt allemaal in de regio Noord-Limburg en de regio Venlo, dat is die Maas. De grenzen allemaal aan die Maas, doen allemaal mee met die rivier de Maas. De volgende. Ik ga nou wat vertellen over de regio Noord-Limburg of de regio Venlo. U weet dat Europa is het Europa van de regio's. Steden zijn niet meer zo belangrijk. Het gaat om regio's die ook onderling veel gaan samenwerken. En een regio kan zich sterk profileren. Maar het gaat allemaal niet vanzelf. We zijn een regio die niet in de Randstad ligt. Dus we zijn een beetje een buitenregio, een perifere regio. En we liggen buiten het economisch kerngebied, de Randstad. En dat merken we. In het verleden merkten we dat in negatieve zin. Ik heb nog eens kranten gelezen, economische rapporten uit eind jaren 70, begin jaren 80. Daar werd gezegd, omdat we zo ver van de Randstad af liggen, is hier in Noord-Limburg de welvaart minder dan wanneer de Randstad zelf ligt. Dat gaat kantelen, omdat de Randstad straks bijna aan de uiterste buitengrens van de EU ligt na de Brexit. En dan heb je een stukje plas, water. En wij komen natuurlijk veel centraler te liggen binnen Europa. Bovendien merk je dat, niet alleen door de logistiek, maar zeker ook door alles wat met infrastructuur te maken heeft, wij in een fantastisch gebied liggen met een enorm groot achterland met miljoenen inwoners. Maar het is waar, wij liggen nog steeds in een perifere regio ten opzichte van het economisch hart van Nederland. En we zijn een halve regio in verband met die grensligging. Proberen we rond te maken door Duitsland erbij te betrekken, ook in de U-regio, U-regionale samenwerking. Maar het is wel iets waar je aan moet werken. We zijn een sterke, gespecialiseerde, kennisintensieve regionale economie. Economie die voor een deel ook voort is gekomen uit, maar dat is dan meer het gebied rondom Venlo, uit de tuinbouw. Daarvan afgeleid. Het zijn allemaal kennisintensieve economieën gekomen die te maken hebben met, maar eens wat te noemen, ventilatoren. Dat is doorontwikkeld vanuit de tuinbouw tot onderdelen van vliegtuigmotoren. Zelfs de automotive industrie, wat vanuit Helmond Eindhoven onze kant op komt. Ook daar onderdelen in die kennisintensieve economie. Dus het is een hele gespecialiseerde economie, tuinbouw en in belangrijke mate ook allerlei maakindustrie gerelateerde bedrijvigheid. We hebben een duidelijk imago. Toerisme is hier een enorm sterk element. En natuurlijk ook logistiek. Logistiek van oudsher, dat is de laatste jaren alleen maar gegroeid. Ik heb ook begrepen dat hier nog wat bedrijventerreinen een logistieke stempel krijgen. Je ziet een concentratie in heel Europa van grote logistieke bedrijven in de regio Venlo. Niet voor niks, heel vaak logistieke hotspot van Nederland geweest. Helaas vorig jaar verloren aan Tilburg, maar volgend jaar zal dat wel weer Venlo zijn. En het voordeel ook
is dat de laatste jaren logistiek niet alleen maar het stapelen van dozen is, maar ook dat daar toegevoegde waarde bij komt kijken. Er zijn ook handelingen in die grote warehouses die die waarde wat toevoegen. Het wordt uitgepakt, het wordt opnieuw ingepakt, er worden dingen aan toegevoegd. Dus dat betekent ook een enorm sterke groei van werkgelegenheid. Dus behalve toerisme en logistiek hebben wij als regio geen duidelijk imago. Wij proberen dat imago wel te versterken door bijvoorbeeld, maar weer is dat de stad Venlo, te kijken of kredel-to-kredel en duurzaamheid interessant zou kunnen zijn. Dat is weer een afgeleide van de Floriade. Ik ben inmiddels wel van mening dat dat gelukt is. En je ook merkt dat de grote Duitse steden, even groot als Eindhoven, zoals Mönchengladbach en Krefeld, Düsseldorf, zo groot als Rotterdam, heel veel belangstelling hebben voor de duurzaamheid die plaatsvindt in alles wat met kredel-to-kredel te maken heeft. Ik denk dat ons nieuwe stadskantoor een landmark is waar in ieder geval een imago aan toe te schrijven is. We zijn een regio met een laag opgeleide bevolking. Relatief veel laag opgeleide mensen. Het grote probleem zit bij de mensen als hoofdambtenaar Harry Smeets, die gestudeerd heeft in Nijmegen, elke dag vanuit die omgeving naar Venlo komt, daar werkt, zijn dikke portemonnee mee terugneemt en dat uitgeeft in Malden en omgeving, omdat hij daar toevallig met zijn vriendin terecht is gekomen en daar een gezin heeft gesticht. En zo geldt dat voor een heleboel mensen die gestudeerd hebben in Eindhoven, in Maastricht, in de omgeving van Nijmegen en niet de stap hebben kunnen nemen, omdat ook de partner werkt, om in de regio Venlo te gaan wonen. Dat gaat veranderen, omdat we natuurlijk nogal wat doen aan het vasthouden van hoger opgeleiden in ons gebied. Nou, u weet dat de Universiteit Maastricht zich in Venlo heeft gevestigd. Er is een hele grote campusontwikkeling gaande op het Floriadeterrein, waar de provincie heel veel geld in stopt. De Hoge Agrarische School, de beste hbo-instelling van Nederland, niet zo'n hele grote, maar wel de beste op de locatie Venlo, de HAS. Het doet het erg goed. En je ziet nu voor het eerst dat de bevolking in Venlo tussen de 15 en 25 jaar aan het groeien is. En dat straalt ook af op de regio. Belangrijk is om mensen zoveel mogelijk vanaf hun studie zich hier te laten, hier te laten studeren in dit gebied, zodat ze hier ook blijven en we niet hoger opgeleide hoeven te importeren. Volgens dat onderzoek van de Universiteit van Groningen en ook andere onderzoeken is nog steeds de aantrekkingskracht met betrekking tot wonen gering. Dat zal alles te maken hebben met het feit dat het werk toch wel een stuk verder weg ligt. De grote concentraties van werken. Er is nog steeds een dreiging van demografische krimp. Nogmaals, de afgelopen 5-6 jaar zien we geen krimp in de regio. Ja, deels in de regio, nee, niet in de regio Venlo. Maar goed, als die krimp zich zou doorzetten, betekent dat een verlies van voorzieningen. En hoewel het gemeenschap zich sterk is georganiseerd, is het organiserend vermogen nog gering. Dus dat zijn allemaal dingen waarvan we als regio Venlo hebben gezegd, daar moeten we aan werken. Regionaal aan samenwerken, omdat we dat alleen niet redden. Dat doen we, dat is de volgende sheet. Ja, op basis van een gemeenschappelijke agenda die we met elkaar hebben afgesproken, als gemeenteraden, aansluitend bij de lokale en regionale opgaven en als preferente partners. Met andere woorden, wij werken samen in een regio op een aantal thema's, maar het is niet zo dat deze regio exclusief is voor uw samenwerking. Het zou natuurlijk heel raar zijn als ik zou zeggen, ja, u hebt helemaal niks te maken met Boxmeer of met Kuik. Ik vind dat daar waar u andere samenwerkingsvormen kunt zoeken en kunt vinden die uitstekend zijn voor de gemeente Gennep, dat u dat gewoon moet doen. Er zijn allerlei samenwerkingsverbanden en vormen in Nederland en
dat is niet het ene WGR-gebied wat zich dan in dit geval de regio Venlo noemt. Dat is beperkt tot een aantal samenwerkingsmodules. Maar er zijn tal van andere samenwerkingen waar u ook nog aan meedoet. Zal ik straks allemaal gaan noemen. Maar het betekent niet dat exclusief de regio Venlo de vorm van samenwerking is waarin u zou moeten samenwerken. Dat zou ook heel raar zijn, want dan bent u echt geperst in die appendix die de provincie Limburg is. U ligt als Gennep dichter bij Nijmegen. Er zijn toch ook wel een aantal grote steden die verder weg liggen. En ik zou het heel fantastisch vinden, daar gaat het trouwens zelf over, als er ook andere samenwerkingsvormen zijn. Dan de volgende. Daar ziet u een aantal samenwerkingsvormen waar we ons als gemeenten al in gevonden hebben. Helemaal onderaan staat de regio Venlo, maar we werken natuurlijk ook samen, dat is de hele provincie, in de BSGW. Dat gaat over de belastingorganisatie die de OZB int. We hebben het vervoer op maat, omnibus, we hebben het Palenplein Limburg. Dat zijn allemaal samenwerkingsvormen waar veel meer geld in omgaat dan in de samenwerking zoals we die kennen als de regio Venlo. We werken nog niet zo lang samen in het sociaal domein. Limburg-Noord gaan miljoenen in om. Er is een RUD, dat heeft alles te maken met milieuuitvoering. Leisureport, ik vind het een vreselijke naam, maar het is een soort VVV geloof ik. Dat zou gewoon wat mij betreft VVV moeten gaan heten. Maar dat heeft alles te maken met toerisme. Nou, zo ziet u allerlei zaken waarin we samenwerken. Het POL vind ik ook een hele goed lopende, belangrijke vorm van samenwerking. Alles te maken met ruimtelijke ordening. Dus de regio Venlo is maar één van de vele vormen van samenwerking. Dan hebben we onder, ja, de volgende, dan ziet u met die grote laarzen. Dat is de uitkomst van het effect in een plaatjes A4'tje gemaakt van de Floriade, wat het al heeft opgeleverd. Ik kijk even naar Harry, is dat het plaatje of is dat weer een ander plaatje? Het belang van de regionale samenwerking voor de regio Venlo, want ik ken dat plaatje wel, maar dan is het een soort uitkomst van de effecten van de Floriade met die laarzen, maar dit is dan het plaatje, ik heb nog niet eerder gezien. Dat gaat dus over agrofood, dat is een belangrijk thema van regionale samenwerking hier, de logistiek, de maakindustrie en toerisme, oftewel vrije tijdseconomie. Dat zijn de vier belangrijke pijlers waar we ons hebben gevonden op het punt van regionale samenwerking die we de regio Venlo noemen. Nou, op de volgende sheet zie je dan ook die dingen die ik net noemde. Daar komt dan nog bij de kennisinfrastructuur. Heel belangrijk om de mensen hier te houden in dit gebied. En het kan doordat ze hier ook een opleiding hebben afgerond. En zorgen dat de bevolkingssamenstelling wat evenwichtiger wordt. Dat er ook mensen zijn met een wat hogere opleiding en wat minder mensen met een lage opleiding. Als we dan terugblikken, en dat is de ene laatste sheet, dan kun je zien dat we de afgelopen 5 jaar van weinig naar veel regio zijn gegaan. Op allerlei terreinen zie je dat er regionale samenwerking plaatsvindt. En dat we als regio Venlo het heel aardig doen op een aantal terreinen, met name die vier thema's die daar net werden genoemd. Agrovoer, logistiek, vrijheidseconomie en campus. Er is een behoorlijke discussie over een inhoudelijke focus. We zullen dus echt moeten zorgen dat we de inhoud leidend laten zijn voor onze regionale samenwerking. We gaan niet samenwerken om samen te werken, ook niet om toevallig hier in deze provincie liggen. Maar de inhoud is wat mij betreft leidend. Er moet echt wat te winnen zijn aan die samenwerking. Dan kan het niet zo zijn dat een samenwerking betekent dat je altijd als gemeente in alle gevallen kunt zien dat het voor jou voordelen oplevert. Het kan ook zijn dat je af en toe moet geven. En dan zijn het de voordelen van de anderen. Dus het is altijd geven en nemen. Er is de afgelopen jaren veel gerealiseerd, maar ook nog veel niet. Wij zijn een goedkope regio. Het gaat om 4 euro per inwoner. Nou, andere regio's hier in de omgeving, Eindhoven, Nijmegen, liggen allemaal dik boven de 10 euro per inwoner. In de praktijk is er een veelvoud van andere samenwerkingsvormen die natuurlijk veel meer
omzet hebben dan onze regio. We zijn een regio met een losse of vrijblijvende vorm van sturing. Dat betekent ook dat wij bijvoorbeeld zeggen, wij laten medewerkers, ambtenaren van onze gemeente voor elkaar werken, maar we sturen elkaar geen rekeningen. We willen geen bureaucratie. Dus mensen die werken voor elkaar en doen dat zonder dat ze de ene gemeente een rekening sturen of weer een rekening betaald krijgen van een andere gemeente. Het is een vrijblijvende losse vorm van sturing, een van de meest lichte vormen van de wet gemeenschappelijke regelingen. En we moeten met elkaar weer aan de slag in 2018, dus dit jaar, over een nieuwe programmaperiode. Dus dan gaan we evalueren wat hebben we gedaan. En dan krijgt een ieder de kans, het liefst in regionale discussievorm, maar natuurlijk ook vanuit uw eigen gemeenteraad, de vraag, en waar gaan we het de volgende periode van 4 jaar over hebben? En die actualisatie van die regionale visie, die is inmiddels ook gestart, maar nog niet zover dat je daar op het niveau van de gemeenteraad al over praat. Nou, en meer informatie kunt u krijgen via de website en het intranet regiovenlo.nl. Dank u zeer. Dank u wel. Het volgende, deze presentatie die zal worden toegevoegd aan de bescheiden van deze vergadering achteraf. Dus die kunt u nog altijd even terugkijken. Ik wil het volgende met u afspreken. Ik neem aan dat veel mensen het woord willen. Ik laat iemand de vraag stellen en gelijk door meneer Scholten beantwoorden. Zodat de discussie op gang blijft en niet dat we eerst een heel vragenrondje krijgen zoals gewoonlijk in de commissies, maar het gaat nu even wat sneller over en weer. En wie mag ik allemaal het woord geven? Meneer Pubbe, meneer Rijntjes van de kern denk ik ook een van jullie. Nog niet? Nee, oké. Okay. Is goed, stout in. Ja, dank u wel, voorzitter. Wij hebben eigenlijk niet zoveel behoefte aan vragen stellen naar aanleiding van deze presentatie. We hebben eigenlijk meer behoefte aan een discussie met de andere fracties over hoe wij dit interpreteren. Krijgen wij na deze vragenronde daar gelegenheid voor, zodat wij met elkaar in discussie kunnen? Wat mij betreft wel. Ja, dat is ook de bedoeling om een en ander helder boven tafel te brengen. Meneer Wessels, u hebt een procedurele vraag. Nee, inhoudelijk. Inhoudelijk, ja, dat mag zo meteen. Even kijken, dan begin ik bij het CDA. U mag uw vraag stellen. En dat mag aan meneer Scholten of aan de rest. Kijkt u maar. Ja, ik wil namens onze fractie de heer Scholten allereerst danken voor zijn snelle komst naar de gemeente Gennep toe. Dat is wat ons betreft ook goed, ook belangrijk om in ieder geval voor dit belangrijke onderwerp ook zo gauw mogelijk met elkaar om tafel te gaan naar aanleiding van de discussie die inderdaad, zoals onze burgemeester ook aangaf, tijdens de begrotingsbehandeling is op tafel is gekomen en waar dit eigenlijk de follow-up op is geweest. Allereerst ook dank voor de presentatie en uiteenzetting van wat de regio Venlo zoal doet, wat haar speerpunten zijn en ook niet onbelangrijk wat de kosten zijn. U heeft al een aantal zaken genoemd, met name de speerpunten, hè, tuinbouw, toerisme, recreatie, logistiek en de kennis, versterken van de kennisas. Vraag die wij dan. Ik heb eigenlijk een aantal algemene vragen, een aantal specifieke vragen voor de gemeente Gennep. Waar denkt u dat de regio Venlo over 10 jaar, pak een beetje 5 tot 10 jaar, zal staan? En hoe ziet u dan de positie van Gennep, eigenlijk tegelijkertijd ook de gemeente Bergen? Ik wil niet namens de gemeente Bergen praten, daar gaat het me niet om, maar misschien wel zo als gemeente in het Maasduinengebied. Hoe ziet u die positie van beide gemeenten dan binnen de regio Venlo? Wat is daar dan specifiek voor Gennep te geven en te nemen? Hè? Want het laatste, dat inderdaad is terecht wat u zegt, samenwerking is wat ons betreft ook geven en nemen. En dat hoort daar dan ook een plek in te krijgen. Dan zijn we eigenlijk ook benieuwd naar concreet naar de Gennepse positie.
Wat is, we weten dat de gemeente Gennep concreet in een groot aantal samenwerkingsverbanden meedraait. U heeft er ook een aantal al genoemd, maar met name ook de ruimtelijke kant, de sociale kant en de economische kant zijn daarin ook drie belangrijke pijlers die door portefeuillehouders vertegenwoordigd worden vanuit onze gemeente. Wat is daarin vanuit de gemeente Gennep zelf nu de afgelopen jaren gedaan in het kader van die samenwerking? Hoe loopt dat met de gemeente Gennep in dat samenwerkingsverband? En wat is de ambitie die er vanuit de gemeente Gennep getoond is in dat kader? Onze burgemeester heeft aangegeven dat er een aantal zaken zijn dat de samenwerking moeizaam loopt binnen de regio. Dat kan een aantal redenen hebben. Maar zijn er vanuit de regio Venlo ook concrete handreikingen gedaan om de gemeente Gennep op een goede wijze aansluiting te laten behouden bij de regio Venlo? Dus even kijken, en een punt wat u al beantwoord heeft was de vraag van wat is de mogelijkheid voor de gemeente Gennep om aansluiting te zoeken bij uw regio en bij samenwerking met Brabantse gemeenten. Nou goed, daar bent u al uitvoerig op ingegaan dat u daar dat geen sta in de weg is voor de verdere doorontwikkeling van de regio van Gennep. Dus dat waren eigenlijk de vragen die ik voor dit moment heb, voorzitter. Oké, dankjewel. Dat lijken mij een hele hoop uitgangspunten, vragen waar ik u even mee op pad stuur. Hebt u daar antwoorden op? Of opmerkingen of gedachtenvormingen? Gaat uw gang. Ja, dank u zeer. Ik denk dat wij, het is altijd heel erg moeilijk om in de toekomst te kijken, maar over 10 jaar zal in ieder geval die kennisas verder ontwikkeld zijn die de provincie heeft uitgerold. En dan moet ik zeggen dat ik altijd heel erg dankbaar ben dat ik in deze regio mag wonen en werken. En ik heb ook 10 jaar mogen werken in de Randstad, net als uw burgemeester trouwens. En daar merkten wij dat het gebrek aan überhaupt hoger onderwijs in een regio met een zelfde omvang als de regio Venlo, te vergelijken met Noord-Limburg, alleen was wat compacter, dat een enorme brain drain was voor dat gebied. En wij probeerden daar hoger onderwijs te realiseren in dat gebied. We kregen van de provincie een cheque om een beetje dat te gaan onderzoeken van, als ik me goed herinner, zo'n €250.000. We waren toen heel dankbaar. En toen ik hier kwam in deze regio, toen zei de provincie, we hebben een kennisas. Het begint in Zuid-Limburg, maar we zien nog niks in Noord-Limburg. Dus op dat voormalige Floriade-terrein gaan wij die campus ontwikkelen. En voor een deel zal dat ook gebeuren in de binnenstad van Venlo. En op termijn moet dat met ook geld vanuit de instellingen zelf, maar zal er toch een prijskaartje van zo'n €300 miljoen aan vast te zitten. Dat zijn ook cijfers die in de krant hebben gestaan in het verleden, een paar jaar geleden, bij die campus, bij die Greenport campus. Ja, dan denk ik van ja, je merkt dat hier de provincie een dikke portemonnee heeft, dat ze op een hele goede manier investeren in Limburg. En het sluit dus ook echt naadloos aan op de visie die wij hebben, dat je hier de kennis die er is bij bedrijven en de mogelijkheid om heel snel bij bedrijven stage te lopen, om daar je kennis verder uit te breiden. Dus dat willen we koppelen aan een aantal instellingen zoals de Universiteit Maastricht, de HAS en natuurlijk ook de te ontwikkelen campus. Dus daar zijn we heel erg blij mee. Ik was natuurlijk aanvankelijk stom verbaasd, maar ik dacht, ja, dat is wel de manier waarop het gaat. Ik denk ook dat, ik weet dat Gennep met de wethouders heel goed meedoen binnen de ontwikkelingen voor het POL. Wat ik terughoor van onze eigen wethouder en wethouders is dat er ook weinig verschil van mening is. En dat, mag ik wel zo zeggen, de heer Lucas een belangrijke rol vervult binnen dat economische overleg. Wat we de afgelopen jaren wel gedaan hebben is ook eens kijken naar elkaar en investeren in elkaars zaken die vanuit de diverse gemeenten belangrijk zijn. Wij kenden elkaar binnen de regio te weinig. Dus we hebben op bestuurlijk niveau, niveau van de colleges, hebben wij werkbezoeken gebracht aan diverse grote projecten.
En mij zijn de ogen wel geopend toen de projecten Maasduinen, hè, te beginnen bij, natuurlijk begint dat in een deel van de gemeente Venlo, maar de belangrijkste onderdelen van het toerisme zitten toch ontwikkeling in de gemeente Bergen en dan ga je zo naar het noorden verder. Dat heeft mij de ogen wel geopend dat ook het toerisme een van de belangrijkste speerpunten zijn van dit gebied, zowel van werkgelegenheid, dat kun je ook zien aan datgene wat het toerisme meebrengt aan omzet, maar zeker ook in het imago van dit gebied. Ik zeg altijd, behalve de Maasduinen, nog valt reuze mee. Ook met een elektrische fiets is het in Zuid-Limburg heel lastig trappen al die bergen op. En hier kun je fantastisch fietsen zonder dat je dat heuvellandschap hebt. En dit gebied zal steeds belangrijker worden op het terrein van het toerisme. Limburg zelf wordt steeds belangrijker op het terrein van het toerisme. Maar in de algemeenheid ook dit gebied. Het aantal overnachtingen in alleen al een stad als Venlo loopt nu tegen de 1 miljoen per jaar. Dat is nog nooit zoveel geweest. Nou, dus moet toerisme een van de belangrijkste speerpunten blijven. En het feit dat we bij elkaar in de keuken hebben gekeken met al die grote projecten. We zijn in Pelemaas geweest, in Horst aan de Maas. We hebben daar dat hippiecentrum bekeken. We zijn ook geweest in Bergen en Gennep. Ja, dat geeft aan dat je elkaar meeneemt en ook snapt door er te zijn dat hele belangrijke thema's zijn waar wij als regio de komende jaren mee verder kunnen. Dus ik denk dat we over 10 jaar, alleen al vanwege onze ligging ten opzichte van Duitsland, de Duitsers zijn ook heel erg geïnteresseerd in wat wij allemaal doen, het nieuwe coalitieakkoord, het bestuursakkoord van Noord-Rijn-Westfalen, waarin de minister-president Letschert ook aangegeven heeft dat hij wil leren van dingen die in Nederland veel beter gaan dan Duitsland, dat zegt ook al genoeg. Daar is ook een speciale commissie voor samengesteld. Daar mag ik inzitten met een aantal collega-burgemeesters. En geeft aan dat de samenwerking tussen Noord-Rijn-Westfalen en Limburg en Gelderland en Overijssel sterker wordt. Dus ik denk dat wij alleen maar een hele positieve toekomst tegemoet gaan. Er kunnen altijd al hele nare dingen in de wereld gebeuren, dat weet je niet. Maar de Randstad wordt drukker en voller, het wordt ook duurder. Het is nog steeds heel aardig wonen hier voor een, laat ik het zo zeggen, ook dichter bij Nijmegen, ingewikkeld, maar betaalbare prijs voor sommige mensen. Dus ik verwacht dat we over 10 jaar zal ook wel klaar zijn de intercityverbinding van Eindhoven via Venlo naar Düsseldorf. Dan is Düsseldorf verbonden met Schiphol. Nou, er liggen hier zoveel kansen, die moeten we elkaar benutten. En dat vind ik wel, en daar is zo'n regio ook belangrijk voor, dat je dat moet doen als regio en niet als stad. Ik heb minder verstand van landbouw of van de tuinbouwsector dan Kees van Rooij, die is nu weg. Maar Kees van Rooij vertegenwoordigde in Den Haag onze regio op het terrein van landbouw en als het met tuinbouw te maken heeft. En ik moet zeggen dat hij dat fantastisch gedaan heeft. En dat betekent ook dat je elkaar wat gunt. Dat je mensen een portefeuille geeft. En dat die niet alleen namens Horst aan de Maas, maar namens Noord-Limburg is hij in Den Haag. En vertegenwoordigt hij, wat mij betreft, Noord-Limburg. Nou, en zo werkt de regionale samenwerking. Is dat ongeveer voldoende beantwoord? Wat misschien zijn wel wat vragen blijven liggen, maar dan moet ik even kijken. De wassige vraag nog vanuit CDA, de getoonde ambitie vanuit Gennep in de regio Venlo. Ja, ik vind dat de ambitie van Gennep zit natuurlijk in dat toerisme, in die vrije tijdseconomie, samen met Bergen. En volgens mij is een van de medewerkers hier de trekker ook van ambtelijk van het hele vrije tijdsdossier. En dat betekent dat we daar nou, behoorlijk vanuit de regio in proberen te investeren. Allereerst het beleidsmatig goed opschrijven en dan vervolgens kijken of je daar ook bij de provincie met aanvullende middelen kunt komen om heel concrete projecten gestalte te geven. En nogmaals, ja, toerisme, vrijheidseconomie is een van de speerpunten van de regionale samenwerking. Dan was er nog een opmerking vanuit het CDA. De samenwerking in de regio met Gennep en de regio is de afgelopen tijd niet al te
vloeiend gegaan, moeizaam. En wat de regio qua handreikingen naar Gennep heeft gedaan. Dat klopt toch, hè? Zo verwoord ik het. Dat zijn dan misschien een paar verschillende percepties. Een van die handreikingen vind ik dat we bij elkaar op de koffie zijn geweest en elkaars projecten hebben bekeken en ons hebben laten overtuigen van het belang van de diverse lokale projecten. Misschien heb ik daar een wat andere mening over, maar ik vind dat de samenwerking binnen de regio Venlo, ik ben hier in eind 2012 gekomen, alleen maar beter is geworden. Dus ik kan niet zeggen dat de samenwerking op een vervelende manier verloopt. Dat mag je mijn collega's vragen, maar ook de wethouders, ik denk dat de wethouders het ook kunnen beamen, dat er een goede vorm van samenwerking is. En natuurlijk hebben we natuurlijk wel meteen, want toen mocht ik komen, na die Floriade wel even wat moeten slikken. Ik moet zeggen dat we toen wel hele aardige bijeenkomsten hebben gehad. Volgens mij had ik het over Loppersum, maar het is Ottersum. Hebben een aantal goede bijeenkomsten gehad met elkaar. Dat gaf ook wel weer een band. En die Floriade was natuurlijk een tijd, zeker die tijd na die Floriade, hebben we 1,5 jaar, dat we als regio een hele belangrijke smoel hadden. We hadden gezicht. De groten der aarde bezochten dit gebied. En ik denk dat die Floriade ons best een aantal positieve dingen gebracht heeft. Naast natuurlijk de discussie die we hebben gehad over de exploitatie. Maar dat was een kwestie van communicatie. Want ik denk nog steeds dat in zijn algemeenheid je kunt zeggen dat de Floriade meer heeft opgeleverd dan het gekost heeft. Oké, dat was naar aanleiding van de opmerkingen en vragen van het CDA. En nu had D66 ook nog gevraagd om inhoudelijke vragen. Ja, meneer Pubbe, gaat u gang. Dank u wel, voorzitter. Ja, niet alleen vragen, ook een aantal opmerkingen en ook vragen aan de collega's heb ik voorbereid. Meneer Pubbe, zou ik u eerst mogen verzoeken om de inhoudelijke vragen te stellen en dan de vragen aan de collega's, die doen we straks. Want dat hebben we net afgesproken. Ja, kijk, het komt samen, het zijn vragen en de regiovoorzitter. Tegelijkertijd zitten we zo meteen dan ook alweer de opmaat naar de vragen voor de collega's. Dank u, voorzitter. De eerste vraag die ik heb van... U heeft het over samenwerking. U beschrijft zeg maar, de aanleiding vanuit perspectief Gennep, hè, met ook de cijfers van werkgelegenheid. U heeft vervolgens in het betoog het heel uitgebreid over een heel aantal thema's die ik hier heb samengevat van er zit een hele grote belangrijke economische component in. En als ik kijk naar Gennep, dan wijkt dat af van wat stad. Stedelijk gebied, agglomeratie Venlo, als belang heeft vanuit ook die economische dominantie. Hoeveel ruimte is er in de regio Venlo voor de verschillen? Hoe krijgt dat vorm en inhoud dat er niet één schabloon is, maar dat er differentiatie plaats kan vinden binnen de samenwerking? Want u zegt wel van... we zijn niet gebonden aan die samenwerking, maar door alle instrumenten die inmiddels de afgelopen 6-7 jaar verder ontwikkeld zijn, onder andere ook door de transitie op het gebied van de zorg, zijn er toch wel een stevige basis gevormd om eerst in het eigen gebied te kijken en dan pas daaromheen voor een heel aantal belangrijke thema's. Dus hoeveel ruimte voor verschil is er? Om even aan te geven, u heeft over 1 miljoen overnachtingen die Venlo nu behaalt. In Gennep is dat al volgens mij langere tijd aan de hand, die aantallen. En vandaag zag ik in de Limburger een bedrag van 90.000 euro, wat u in de begroting heeft voor het investeren in toerisme. In Gennep heb ik nu over 115.000 euro. Dus daar zit, en als we kijken naar het aantal inwoners, en we gaan het omkatten per aantal euro per inwoner, dan zit daar een behoorlijk verschil. Hoeveel ruimte is er binnen die samenwerking om die verschillen ook daadwerkelijk vorm te geven? Ga ik even terug. U heeft het over de regiovisie die in 2012 gestart is. Ook met Floriade als belangrijke drive. De
het vervolg daarop, ook in de campusontwikkeling, daar hebben wij ook een wat andere koers zijn we daar ingeslagen dan een aantal andere gemeenten. Maar een van de belangrijke drives vanuit de gemeente Gennep om de samenwerking aan te gaan, heeft te maken met de naweeën van de herindeling die niet is doorgegaan. En als we dan nu kijken naar wat er toen is gemaakt, zou het dan ook niet verstandig zijn om te zeggen van nou kijk, de aanleiding voor deze regionale samenwerking zit ook in het zoeken naar bestuurskracht, die waarvan toen al is geconcludeerd, er is te weinig bestuurskracht in de kop van Noord-Limburg. En dan kijk ik ook even naar de buren, althans van wat ik in de krant daarover verneem, en dan baart mij dat zorgen. Dan baart me dat zorgen hoe de stand van zaken is. Hoe kijkt de regio Venlo aan tegen die bestuurskracht in deze kop van Noord-Limburg en dan specifiek Gennep? En zou het niet gepast zijn, en dat is mijn volgende vraag, om wat is de relatie van de regio Venlo en de provincie? Want ik heb dat provincieverhaal heel klein beetje gehoord in ieder geval, maar wat is precies de rol in de regionale samenwerking van de provincie? En hoe krijgt dat vorm en inhoud en hoe krijgen we daar waarschijnlijk weer wat meer beeld over? En dan maak ik toch even de koppeling naar de niet doorgaan van de herindeling. Een van de analyses die de 10 jaar daarvoor gedaan zijn, of in een periode van 8 jaar voor het niet doorgaan van de herindeling, waren een aantal bestuurskrachtmonitoren. In het zuiden heeft men die sessie nu, is men daarmee doorgegaan met die bestuurskrachtmonitoren. En we weten dat er in het zuiden behoorlijk wat discussies zijn over herindelingen. Zou het niet gepast zijn om, en dan praat ik niet over meteen de bestuurskrachtmonitor, maar we hebben toen in 2011-12 hebben wij een aantal afspraken gemaakt. We hebben daar beleid gemaakt, ook als Gennep zelf, en daarom ook de verbinding met de collega's. Zou het niet wijs zijn om nu de komende half jaar of jaar ook eens te kijken van wat zijn nu eigenlijk de effecten geweest van wat we toen bedacht hebben in die regionale samenwerking, hoe heeft dat uitgepakt? En wat kunnen we daarvan leren? Ik ga afronden, voorzitter. Heel graag. Fijn, dankjewel voorzitter voor het compliment dat u geeft. Wat kunnen we als Gennep, als Raad Gennep, geachte voorzitter van de regio Venlo, hoe kunnen wij u ondersteunen in de regio Venlo dat de samenwerking verbetert? Want we hebben toch wel een aantal keer in november, ook in december, een college gehoord dat een beetje aan het mopperen was over de samenwerking. Wij zouden eigenlijk heel graag een heel enthousiast college willen horen wat heel tevreden is over de samenwerking. Hoe zouden wij als raad dat kunnen bewerkstelligen? Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, meneer. Ik ga de ruimte geven om een aantal inhoudelijke opmerkingen en vragen beantwoorden. Echter, in Turk gesproken, we hebben al iets gevraagd aan de collega's. Ik dacht dat ik hem aangezet had, dank u wel. Ik ga u de ruimte geven om inhoudelijk in te gaan op het verhaal van meneer Pumme. Hij heeft ook wat gevraagd aan de collega's. En die zullen zo meteen ook komen, dus dat stukje gaan we zo meteen doen. Gaat uw gang. Ik ga over gemeentelijke herindeling en bestuurskracht een heel diplomatiek antwoord geven. Ik vind dat gemeentelijke herindeling, dat zijn taken van de provincie. In sommige gevallen kan het Rijk dat doen, hè? Die slaan de provincie over en het is van de gemeente zelf. Dus als er gemeenten zijn die vinden dat ze een maatje te klein zijn, kunnen ze met elkaar contact opzoeken en dan kunnen ze kijken of ze samen zouden kunnen werken om te komen tot één gemeente. Het is heel ingewikkeld en lastig voor een voorzitter van een regio waarbij alle gemeenten maar even lief zijn om te zeggen van nou, ik vind dat de bestuurskracht van een paar gemeenten toch wel heel erg zwak zijn. Ik vind het ook aanmatigend. En dat doe ik niet. Het ligt echt aan de gemeenten zelf hier of aan de provincie. En wij proberen vanuit de gemeenten die er zijn op een goede manier te komen tot een vorm van samenwerking. En op zich gaat het toch erg goed. Ik blijf toch ontkennen dat het niet goed zal gaan, die samenwerking binnen de regio. Er zijn een heleboel tevreden gemeenten en wethouders en ambtenaren die echt werken aan die samenwerking. En natuurlijk kan niet iedereen
altijd zijn zin krijgen. Maar ik vind bijvoorbeeld dat het terrein van toerisme, Gennep en Bergen, nou, volop op de trom slaan en daar echt heel goed werk mee doen. En alleen al het feit dat we een discussie hebben om de Maasduinen tot nationaal landschap te verklaren en dat uit te breiden tot aan de A67, dat vind ik al een heel belangrijk gegeven, hè, waarbij dan ook een deel van het Metro daarbij betrokken is. Verder vind ik dat er alle ruimte is in de samenwerking, maar op een gegeven moment moet je het wel met elkaar, moet je dingen met elkaar afkaarten en zeggen, nou, dit hebben we zo besloten en dan gaan we een periode ook zaken uitvoeren. Het kan niet zo zijn dat je altijd maar met elkaar blijft discussiëren over wat je wel en niet doet. Op een gegeven moment moet je ook zeggen van, nou, dit is het. Ik moet zeggen, is het algemeen, het wordt er ook nauwelijks binnen de regio of binnen onze bestuurlijke gremia gestemd. Dat is iets wat je eigenlijk nauwelijks doet. Je komt er altijd met elkaar gewoon inhoudelijk uit. De relatie provincie en Venlo is dezelfde, denk ik, als de relatie tussen Gennep en de provincie. We hebben als gemeente een relatie met de provincie. Die hebben ook een vorm van, ja, noem het grote stedenbeleid. Dat zijn de Geurtschelden, hè, die zeggen, ja, je moet die grote centra proberen te versterken. Daar moet op een aantal punten extra geld naartoe. Om daarmee te zorgen dat ze weer kracht ontwikkelen als centrumgemeente. En ja, er is natuurlijk ook een relatie, alleen die is ietsje minder. En er is ook geld vanuit de provincie, van de regio Venlo. Dus ook ja, ik vind dat de provincie ons best ruimhartig steunt op een aantal terreinen. Als je dan met goede plannen komt, is er altijd wel ergens een potje binnen de provincie en zijn ze bereid om ons te ondersteunen. Ik weet ook dat de provincie er veel aan gelegen is om te zorgen dat de samenwerking zoals we die hier hebben wel goed is. Ze snappen best ook de moeilijke positie van gemeenten die wat meer in het noorden liggen, natuurlijk nog veel meer van Mogen Middelaar. Maar zouden toch proberen toch de boel bij elkaar te houden, dat snap ik ook wel. Goed, ik had het net bij mijn buurman over, het is wel vanuit hier anderhalf uur rijden voordat je in de provincie bent. En ik had, even kijken, in december ben ik 1 week gewoon alle 5 werkdagen naar Maastricht moeten. Dan kan ik gelukkig, heb ik de luxe dat ik heel veel in de auto kan werken omdat ik niet zelf rij. Maar het is wel elke keer weer een uur heen en een uur terug. Dat kost wel weer 2 uur. Maar goed, de bisschop die zit in Roermond. De gouverneur zit in Maastricht. En als je dat ter discussie stelt, dan denk ik dat je hier nu wel helemaal de pop aan het dansen hebt. Dus nou goed, dat hoort er gewoon bij. En tegenwoordig met ICT en zo maken afstanden natuurlijk ook helemaal niks meer uit. Dat waren nu ja, opmerkingen. Oké. Okay. Volgens mij. Voorzitter, ik mis een antwoord nog van de laatste vraag die ik stelde. Is dan hoe kunnen wij als raad van Gennep dat proces van samenwerking beter ondersteunen? Ja, maar dan gaat het ervan uit dat het beter zou moeten zijn. En dat is voor mij ingewikkeld om dat te beoordelen. Ik krijg de informatie terug vanuit de diverse bestuurders, de wethouders, de colleges. En ik weet niet hoe u zelf hier intern weer de maat neemt in de richting van de wethouders. Dus daar sta ik een beetje buiten. Wat ik wel nog een interessant discussiepunt vind, hebben we het vanmorgen ook even over gehad. Ik zou toch wel 1-2 keer per jaar het aardig vinden, en dat was natuurlijk een tijdje geleden ook wel zo, om nog eens een keer als gemeenteraden van de regio bij elkaar te komen. Om eens met elkaar wat grote thema's te bespreken en misschien ook eens een keer een houtskoolschets te maken van de regio. We hebben dat gedaan in die sfeer van net na de Floriade. Gaf ook wel weer een band, maar het ging niet over een heel leuk thema. Het ging altijd wel weer al die tekorten en hoe we dat zouden oplossen. Maar ik zou het heel aardig vinden om met elkaar toch eens wat meer de verdieping in te gaan. Door als gemeenteraden van de regio elkaar eens 1 of 2 keer per jaar te zien. Dus ik zou dat nog wel eens aardig vinden om dat te bespreken met de collega's in de regio Venlo. Oké. Nee, ik denk dat... Is dit een...
Een vraag nog meer ter verduidelijking. Ja, ik vond de vraag van de heer Puppen vond ik wel erg interessant. En volgens mij heeft hij die op een andere wijze beantwoord. Want u ging in op wat is de rol van Venlo in de provincie. En net als wat Gennep, de rol van Gennep, de gemeente Gennep in de provincie is. Maar de heer Puppen stelde de vraag, wat is de rol van de provincie binnen de regio Venlo? En dat is een wezenlijk andere dan van de stad Venlo. Volgens mij heb ik daar een antwoord op gehoord. Ja, de rol van de provincie is dat de provincie graag zaken doet bij de regio. Er zijn er drie, Middellimburg, Zuid en Noord. En ik denk dat de belangrijkste verbinding van de provincie met de regio is via de Pool. Dat is natuurlijk ook de taak van de provincie, hè? Dat is ruimtelijke ordening. Een hele belangrijke. Nou, daar zit de provincie bovenop, zit er ook vaak bij. En andere taken van de provincie, ja, dat is natuurlijk op het terrein van, noem maar wat, arbeidsmigranten, op het terrein, op vele terreinen. Zeker die terreinen waar de provincie de portemonnee voor opentrekt. Ik vind ook daar dat de provincie het prettig vindt als wij laten zien dat we een gemeenschappelijk beleid hebben. En daar waar we niet allemaal eens zijn met elkaar, heeft de provincie er ook niet zoveel moeite mee. Maar de provincie is altijd bereid, daar waar wij interessante voorstellen hebben die we intergemeentelijk doen, om te kijken of het past binnen het provinciale beleid en komen dan met geld over de brug. Oké. Ik ga eerst mevrouw Van Hulstein het woord geven, meneer Wessels, want D66 heeft zijn beurt al even gehad. U komt zo meteen. Ja, nee, dat klopt, maar er waren nog meer opstekers. Gaat uw gang, mevrouw Van Hulstein. Dank u wel, meneer de voorzitter. Ik heb een vraag. Ik heb met veel plezier gehoord dat u hebt gezien als voorzitter van de regio Venlo dat Bergen en Gennep goed op de oerwoudtrommel roffelen in zaken toerisme en recreatie. Bent u van mening dat dat ook weergegeven wordt in de begroting van de regio Venlo, dat we daarna behoren in gefaciliteerd worden om nog harder op die trom te roffelen? Ja, dat vind ik wel. Oké, dat is het antwoord. Hebben buiten de heer Wessels andere mensen nog een inhoudelijke vraag? Ik concludeer van niet. Meneer Wessels, gaat uw gang. Dankjewel. Een paar korte aanvullingen nog waar ik mee naar deze vergadering kwam. Ik ben zelf blij te horen dat er wordt gezegd, we zijn een regio, grensoverschrijdend. En we hebben het echt over de stad en de ommelanden. Venlo, stad, ommelanden. We zijn ook een stuk ommeland natuurlijk van Nijmegen. En een concrete vraag zou voor mij kunnen zijn van, kunnen we nog wat, of in de toekomst, misschien samen met meer raden, omdat we ook grote voorstander van raadsleden bij elkaar zitten, om eens wat meer verdieping te geven in wat het betekent, zowel voor stad Venlo om naar de ommelanden te kijken en daar hun geven en nemen te brengen, zodat die ommelanden, want die vinden vaak al vanuit het verleden, dat ze veel moeten geven aan de stad en weinig krijgen. Dat is een punt, misschien kunt u daar nog iets over opmerken. Dan een tweede punt, programma loopt af. Terugkijken is interessant, maar naar voren kijken lijkt me nog veel interessanter. Dus betekent een nieuw programma voor misschien 5 jaar. We hadden iets eerder dan de regio Venlo al een programma, ik noem maar even Riek Bakker. Nog in de tijd van Geert Riesen geïnvesteerd en samen met Moog Middelaar, Gennep en Bergen. Daar is toen wat discussie geweest van we hebben toch al een programma en dan komt Venlo en de omgeving nog een keer. Dat is denk ik toch wel aardig in elkaar gesmeed. En mijn vraag op dit punt is van, zijn er nog zaken actueel in die programmavoering van Moog Middelaar, Gennep en Bergen die ook verder gingen, waar we ook de komende periode misschien nog een verdieping kunnen geven? En dan kom ik tot slot. Dat is namelijk dat ik bij de pijlers, er zijn er 3 genoemd, en Twan Rijntjes van het CDA die had het ook over die, en er zijn er misschien nog meer. Waar ik zelf denk, maar ik mis het nou eigenlijk, misschien zitten daar kansen, maar heeft alles wat te maken met de zorg. Dan denk ik niet zo aan de MGR,
Want mijn ervaring, een klein beetje als lid in die commissie, is dat, want dat goed wordt samenwerken met de 7 gemeentes. Maar dan denk ik aan zorg als ook verdiend product in deze regio van Venlo en de omlanden. En dan kan het zijn van mensen die ouder worden de komende, dan zitten we een paar aan deze tafel, die moeten op een gegeven moment ook ergens al of niet samen met elkaar goed terecht kunnen. Zitten daar nog nieuwe toekomstbeelden of zegt u van dat is voor het programma waar we mee bezig zijn? En dan één kleine, een beetje een stoute, maar daar wordt namelijk veel over gepraat in het verleden. En de burgemeester, even als burgemeester van Venlo, maar ook als voorzitter van de regio zegt, als ik alles eens bekijk, dat is ook een buikgevoel, dan denk ik inderdaad dat die Floriade meer heeft gebracht dan dat hij gekost heeft. Nou, iedereen mag zo zijn eigen mening hebben. En wat ik wel interessant zou vinden, als we dat programma toch voor de komende 5 jaar gaan maken, om een soort financiële balans te hebben en ook maar een beetje geënt op de verschillende gemeenten, wat ze hebben ingebracht en wat er tegenover staat. En dan zal dat niet helemaal in balans zijn, denk ik, dat kan ook niet. Maar ik denk wel dat het eerlijk is om naar elkaar toe dat uit te spreken en dat die van Bezel weten van hoe dat zit in Gennep en dat die van Gennep dat weten van Bezel, maar ook dat Horst en de Maas en Venlo ook een beetje om zich heen kijkt van hoe de anderen in de portemonnee hebben moeten duikelen om de zaak weer overeind te houden en te krijgen. Dankjewel. Oké, u mag hierop reageren. Het verhaal van Stad en Omlanden vind ik een heel interessant, want dit is iets wat zo lang speelt, waarbij een centrumstad altijd min of meer gedoe heeft met de gemeente daaromheen. En ik ben inmiddels de loop der jaren echt van overtuigd dat je elkaar nodig hebt. Ik ben in 1986 gemeenteraadslid geworden in Deventer. Dat was een strijd rondom herindeling. En het was oorlog met buurgemeenten. Op een gegeven moment werd het gemeentebestuur ook een brulaap in een echoput genoemd door de, ik heb de kranten nog thuis liggen, door de omliggende gemeenten. En later begreep men, via een stichting als IJsselandschap, dat het unieke van een historisch oude Hanzestad met daaromheen een prachtig gebied vol met landerijen, dat de kracht is van zo'n stad en omgeving. En dat ook die andere gemeenten, de omliggende gemeenten, daar profijt bij hadden. In de Randstad heb je dat dus niet. Hè? Dan heb je een paar grote steden, maar dan heb je geen mooi ommerland. Dat is gewoon schaars. Het is er wel, maar het is schaars en het is volgebouwd. Er sprake van enorme verpaarding. Maar iets wat je hier hebt met natuur en met bossen. Toen ik in de buurt van Dordrecht woonde, nou, je had er ook last van, dan moest je of naar de duinen om een bos te kunnen vinden, of je moest naar een andere provincie, het Mastbos in Breda. Dus ik was blij dat ik hier weer gewoon bomen tegenkwam in een hele dichte omgeving. En dat missen we wel eens. Maar ook daar had je in de Drechtsteden hetzelfde probleem wat ik in Deventer had. Men stond allemaal met de rug naar Dordrecht toe en dat was de centrumgemeente en we wilden niet meer samenwerken. Nou, daar is regionale samenwerking uitgemond tot een van de meest succesvolle samenwerkingsvormen. Niet te kopiëren naar hier, maar het is wel een hele aardige vorm. Ik denk ook hier dat een stad als Venlo, maar nogmaals, het ligt hier allemaal wel wat perifere, het ligt wel een heel stuk naar het noorden toe. Dat je elkaar wel nodig hebt, dat een schitterend gebied als de Maasduinen Venlo versterkt en omgekeerd die mensen die hier veel meer overnachtingen doen dan in Venlo zelf, in alle vakantieparken het ook fijn vinden om naar een stad te kunnen gaan als het regent. Dat zal Nijmegen zijn, denk ik, maar misschien komen ze ook wel eens in Venlo. Dus je hebt elkaar gewoon nodig, je vult elkaar aan. Het is fijn dat kinderen naar een middelbare school kunnen, dat ze kunnen studeren in je omgeving, dat er een economisch krachtig centrumstad is. Dus je hebt elkaar nodig. Ik zou het heel aardig vinden om in het vervolg eens te kijken, kunnen wij bijvoorbeeld eens zo'n financiële balans maken, om eens te kijken wat betekent dat nou, wat hebben we nou eigenlijk voor elkaar allemaal over. Dan zal je nogal een aap afgaan, want dan zie ik toch ook wel dat een centrummeter er vaak best wel wat bij inschiet. Dus we gaan niet alles langs de lat leggen. En ook de zorg vind ik wel interessant, want er liggen hier natuurlijk een heleboel verdienmodellen die er zijn. Zeker de zorgboerderij en alle andere mogelijkheden om hier zorg aan te bieden. Dat zijn weer de krachtige dingen van dit gebied.
Dus dat zou ik heel erg interessant vinden. Ik vraag even aan de heer Smeets om wat te zeggen van, dat ben ik niet zo in thuis, van actuele zaken rondom zaken die Bergen, Mogen Middelaar en Gennep elkaar verbinden. Riek Bakker is genoemd. Wat zijn daar zaken die meespelen? De heer Smeets is echt hier van de regionale inhoud. De ja. Ziekte moet ik helaas. De andere medewerkster. Mevrouw Kuipers. Mevrouw Kuipers. Verontschuldigen. Ja, dank voorzitter. Ik heb uit een andere rol, maar ik ben nu even gemeenteambtenaar en regioambtenaar uit Venlo. Mevrouw Kuipers, die is er niet, die is ziek. Dus ik ben vanavond in haar naam hier. Ik neem toch even de ruimte om te zeggen dat dat verdienmodel zorg zit op dit moment ook al in het regionaal programma, wordt getrokken door de gemeente Horst en de Maas. Dat doet u aan mee, en dat is meer dan een zorgboerderij. Het gaat over zorginnovatie. Dat heeft niets te maken met de 3D, maar alles met geld verdienen in de zorg. Zorg als middel om werk te genereren. Toen wij in 2011 begonnen schrijven en nadenken over de regenvisie, hebben wij met elkaar gesproken over het plan wat toen lag, Maasduinen. Het plan van Riek Bakker, de etalage langs de Rijksweg. Dat hebben wij geïncorporeerd in het toeristisch beleid van de regio. Uw eigen wethouder die achter mij zit hier is regionaal bestuurlijk trekker voor dat dossier. Mijn collega Jelieke Potten is de ambtelijk trekker. Dan kan hij vertellen dat het buitengewoon succesvol is. Dat er nu een stuk in voorbereiding is voor het portefeuilleoverleg. Ik heb het net aangereikt aan mijn beide buren achter mij. Wat naar u toekomt. Waarbij mevrouw Potten met de regionale visie in de hand heeft getracht bij de 8 gemeenten van de regio Venlo. Maar ook erbij om te kijken op welke middelen ze kon vrijmaken. Om dat te investeren in het regionaal toerisme. Zoals u weet, met name de kleinere gemeenten Bezelberg en Gennep en ook Mook profiteren daar qua werkgelegenheid in grote mate van. Kom ik bij u vragen over hoe zit dat nu met Bergen, Mook en Gennep. Ja, u kent mij inmiddels al als lid van de Rekenkamercommissie al sinds 2006. En ook ik heb dat mogen meemaken, die herindeling die niet doorging. Waardoor wij als Rekenkamercommissie nog wat langer door mochten. Ja, misschien is de regio Venlo wel de reden waarom u niet bent geherindeeld. Want dat is natuurlijk, voor een deel heeft dat die bestuurskracht kunnen opvangen en dat kunnen compenseren. Maar u moet het volgens mij niet aan de voorzitter van de regio vragen hoe dat zit. Volgens mij moet u bij uzelf te raden gaan. De financiële balans. De voorzitter van de regio zei het al, wij sturen elkaar geen rekeningen. Wat ik wel weet is dat een groot deel van mijn collega's binnen de bestuurstaf, maar ook binnen de lijnteams actief zijn binnen de regio. Want altijd blijft wat wij in Venlo maken in min of meerdere mate regionaal is. De lobby in Den Haag is regionaal, de Brusselse lobby ook. Dus het genereren van geldstromen uit Den Haag of uit Brussel, Europees geld, doen wij vanuit het stadskantoor in Venlo. En een deel van die 4 euro wordt daarop ook op ingezet. We hebben nu een aanbesteding gedaan bij 2 bureaus om ook de komende 4 jaar weer de miljoenen naar hier te halen. Bijvoorbeeld aanpassingen in de grote infrastructuur, de A73, de A74, de spoorverbinding, de voorzitter zei het al, Eindhoven, Venlo, Düsseldorf, het goed aangestoten houden van onze bedrijfsterreinen op die infrastructuur. Ja, ik kan nog wel uren vertellen over wat wij regionaal doen voor Gennep. Maar volgens mij staat de avond niet voor. Kijk, mijn politieke baas even aan. Nee, daar is zeker de avond niet voor. Ik denk dat dit voldoende is. Nou, die mag je nu doen. De kans krijgt, dan pak ik hem. De Floriade. In Venlo heeft er een discussie gevoerd in de gemeenteraad over de Floriade. Wat heeft ons dat nu opgeleverd? We hebben in het verleden hebben we interviews gedaan. Er is een rapportje geweest, dat heeft het ongetwijfeld gehad. We hebben in Venlo, kijk de voorzitter van de regio even aan, een poster uitgebracht om de raad te informeren in de vorm van een raadsinformatiebrief over wat heeft ons dat nu opgebracht. Ik heb gezegd in het presidium, als we hem niet al hadden meegemaakt, had ik hem ondanks de norm of lies nu voorgesteld. Want als je ziet wat dat ook in miljoenen euro's heeft opgeleverd, is dat de meest rendementsvolle investering die ik als gemeenteambtenaar in 20 jaar gezien heb, ondanks het verlies. En misschien zouden wij die poster en uw raad ter beschikking kunnen stellen.
Maar ik ga er niet over. Ik denk dat ik namens de meesten hier spreek om dan toch maar die poster ter beschikking te stellen. Nee, oké. Okay. Verder heb ik net geen inhoudelijke opmerkingen meer geconstateerd, maar was de wens om over en weer met elkaar te discussiëren over nut en noodzaak van regionaal samenwerking. Zo vat ik het goed samen en ik denk ik. En ik wil dan de Partij van de Arbeid het woord geven, want die kwamen als eerste met dat idee. Dus meneer Brouwers, gaat uw gang. En u mag allemaal reageren, alleen ik zorg ervoor dat dat ordelijk gaat zoals u mij kent. Dank u wel, voorzitter. Ja, samenwerking is natuurlijk noodzakelijk. En samenwerking met de regio Venlo is ook noodzakelijk. Wat zegt u? Ik zeg samenwerken is noodzakelijk en samenwerken met de regio Venlo is ook noodzakelijk. En ik vind het een beetje spijkers op laag water, zoek om te kijken van, is het nou met de vloggen, is het nou in Venlo goed gegaan of is het hier goed gegaan? In Venlo heeft het ongetwijfeld meer opgeleverd dan hier. En ook die opbrengst kun je niet alleen in euro's rekenen. Dus dat vind ik te makkelijk om daar alles aan op te hangen. Maar waar wij ons al sinds het stuklopen van de herindelingsprocessen over hebben verbaasd en aan hebben geërgerd, is de gedwongen focus op het zuiden, de gedwongen focus op Limburg. U gaf het zojuist in de presentatie aan, het is vooral historisch en staatkundig bepaald dat wij met Venlo en met de regio samenwerken. In die presentatie kwam ook duidelijk naar voren dat onze bevolking economisch, cultureel en sociaal vooral is georiënteerd op Nijmegen, Landverkuik, Boksmeer. En wat is er nou logischer dan te bedenken dat jouw bestuurlijke werkelijkheid aan moet sluiten op de werkelijkheid van jouw bevolking? Dus dat zou wat ons betreft een logische focus zijn. En het is wat ons betreft eigenlijk onbestaanbaar dat wij in de 21e eeuw nog steeds afhankelijk zijn van een bedenksel uit de 19e eeuw als het gaat om onze focus op samenwerking. Dus wij wijzen als Partij van de Arbeidsfractie zeker niet de samenwerking met de regio Venlo af. Wat ons betreft zou de focus meer aan moeten sluiten op de werkelijkheid van onze bevolking. En daarom vinden wij dat we hier in de Raad niet alleen vanavond, maar daar in de toekomst veel dieper op in moeten gaan en eindelijk knopen moeten doorhakken. Ik heb het ook aangegeven toen de gouverneur hier was. Laat ons alsjeblieft de ruimte om die samenwerking ook ergens anders te gaan zoeken en de focus anders te leggen. Maastricht ligt voor ons net zo ver weg als Den Haag, exact even ver. Dat geeft al aan dat wij hier in het Noorden een andere positie hebben dan de andere Limburgse gemeenten. Dank u wel. Oké, okay, u mag hier even op reageren, daarna laat ik iedereen reageren. Maar, of zal ik... Dat doen we, ja. Meneer Ere, ik ga u het woord geven. Ja, dank u wel, meneer de voorzitter. Ja, samenwerkingen zijn er inderdaad noodzakelijk en dan moet je dat zeker niet te eng zien. Ik bedoel, ook al was die herindeling doorgegaan, Bergen, Moek, Gennep, dan was nu opnieuw de realiteit geweest dat we dan toch nog met een redelijk kleine, gemeente zaten die dan ook toch ook nadrukkelijk de samenwerking zocht. Ik heb ook nog voor de geest het bezoek van de heer Bovers, gouverneur van de Koning, die ook zegt van ja, samenwerking in een regio moet je zeker mee doorgaan, dat moet je zeker misschien nog wel verstevigen, maar het staat je vrij om ook eens de andere kanten uit te kijken. En dat zou de regio Boksmeer-Kuik kunnen zijn, maar dat zou ook kunnen zijn Bergendal, Nijmegen, Kleef zelfs. Hoewel daar weer een andere grens tussen zit als de Maas en de provinciegrens. Maar wat u zegt over van ja, we zijn gedwongen om naar Venlo te kijken, dat zijn we niet. Ik wil toch in herinnering houden dat de gemeenteraad van Gennep, het is weliswaar een aantal jaren geleden, maar op een gemeente op een bepaald moment de keus had tot aansluiting bij het knooppunt Arnhem-Nijmegen
dan wel de blik naar het zuiden te richten. Een bepaalde stroming was binnen de raad was toen voor het kamp. En toen stonden wel de fanfares en de carnavalsverenigingen hier in deze zaal om ons van dit in hun ogen onzalig plan af te brengen. Dus het is wel zo dat uiteindelijk het de raad zelf is geweest die heeft gezegd van nou wij zoeken die samenwerking toch meer in het zuiden. En ik denk ook dat we daar achteraf gezien ook helemaal geen spijt van hoeven te hebben. En over de Floriade, daar kun je dan over stekelen, maar ik ben met de sprekers eens dat de Floriade op zich, dat die best geslaagd was, behalve achteraf het financiële resultaat. En dan viel de Floriade nog wel mee, maar we, met de wijsheid van toen, ik zie nog dat we toen in het bidboek hadden staan van ja, na die Floriade moet dat terrein wel zo snel mogelijk leeg, want alle bedrijven die staan te trappelen om dan dat Floriade-terrein te gaan bemannen, die moeten dan te dienst kunnen zijn. Nou, dat heeft toen, in de tijd waarin dan ook alles tegen zat, is dat wat anders gelopen. Dus op zich hoeven we voor de Floriade, op zich hoeven we er niet zo spijt gehad te hebben. Maar we zijn daar wel in een in een situatie gezet geraakt die ons behoorlijk gekost heeft. En of dat heeft op zich niks met de samenwerking te maken. Ik moet wel zeggen, wat ik nu hoor, heb ik heel lang geleden in een andere vorm ook al gehoord. Ik ben geweest bij het afscheid van uw voorvoorganger, meneer Schrij. Daar werd niet voor niks een ruime rol toebedeeld aan de burgemeester van Mönchengladbach. En daar werd toen in feite de visie geponeerd van kijk eens in wat voor een regio wij zitten. We zitten eigenlijk in het epicentrum van enerzijds de regio Venlo, regio Nijmegen, de regio Eindhoven, waarvan we toen al zeiden. Over 10, 15 jaar is die belangrijker als de Randstad. Aan de andere kant hebben we het achterland van Noord-Rijnland-Westfalen. De vraag zou dan zijn, in hoeverre zijn we daar nu heel erg veel op geschoten? In hoeverre zijn daar de... Niet alleen de contacten geïntensiveerd, maar ook de business. Oké. Meneer Rijntjes. Ja, voorzitter, dank u wel. Ik heb een concrete vraag richting de heer Brouwers. De voorzitter van de regio heeft zojuist in zijn inleidende presentatie aangegeven dat er binnen de samenwerking in de regio Venlo wel degelijk ruimte bestaat om over de grenzen, over de provinciegrenzen heen te kijken, richting het Brabantse, richting het Duits. Er zijn twee heel concrete zaken die genoemd zijn. Ik ben wel eens benieuwd, want ik wil wel graag ook gewoon vooruitkijken richting de toekomst, want de gemeente Gennep zal ook verder moeten. Welke gelden kunnen wij nu als Gennepse gemeente uit het Brabantse dadelijk halen? Daar ben ik wel heel benieuwd naar. U poneert dit wel heel gemakkelijk, maar ik moet de eerste gulden nog, of de eerste euro nog zien komen. Ik stel die vraag aan u, welke gelden verwacht u daar vandaan te halen? U mag hierop reageren, meneer Brouwers. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik vind het heel sympathiek van de regiovoorzitter dat wij inderdaad andere samenwerkingsverbanden aan moeten gaan. En ik vind het een beetje te beperkt dat u de nadruk alleen legt op financiële middelen die wij waar nog vandaan zouden moeten halen. Het is een feit dat wij... zowel in de regio als samenwerken met Nijmegen, als samenwerken met Brabant. Maar ik zal u een voorbeeld geven. Als het bijvoorbeeld gaat om het openbaar vervoer, wij lopen iedere keer tegen die provinciegrens aan. Dus ik zou daar heel graag willen samenwerken, ook met gedeputeerde staten in Brabant, zoals wij ook met Limburg samenwerken. Dus ik zou iets breder willen trekken dan alleen de financiële middelen. En Het samenwerken is zeker ook geen cafetaria model in onze ogen, dat je zegt van nou, we gaan daar wat halen. Samenwerken is geven en nemen. Maar het feit is gewoon dat wij in een regio wonen die vooral georiënteerd is op Nijmegen, Boxmeer en Landverkuit. Maar voorzitter, als we dan toch de discussie hier hebben, als ik even mag. Kijk, dat is een maatschappelijk georiënteerde discussie.
Dat is ook te zien, inderdaad, de voorzitter van de regio heeft juist die cijfers heel concreet gepresenteerd. Daar zien we de loop, met name richting het Nijmeegse, richting het Brabantse. Maar dat zal zeg maar over 10, 20 jaar waarschijnlijk nog het geval zijn. Maar die gelden die wij nodig hebben om Gennep ook verder te brengen richting toekomst, op het gebied van zorg, op het gebied van ruimtelijke ordening, op het gebied van economische zaken, die zullen uit het Limburgse komen, uit de regio Venlo of uit de provincie Limburg. En die zullen niet uit de provincie Brabant komen. Ja, u mag hierop reageren, meneer Broos. Ja, ik vind het heel apart. De heer Rijntjes, ik gaf zojuist aan, dit is een werkelijkheid die in de 19e eeuw is bestaan. En volgens de heer Rijntjes zal die ook tot in lengte vandaag tot in de eeuwigheid zo blijven. Verder geeft de heer Rijntjes weer alleen een verhaal over euro's die ergens vandaan moeten komen. Wij zijn als gemeente geen bedrijf. Wij zijn als gemeente inderdaad een maatschappelijke organisatie. Wij horen de belangen van onze inwoners en onze bedrijven te behartigen. En waarom zou dat gebakken zijn alleen aan Limburg, omdat ooit een bestuurder in de 19e eeuw heeft bedacht dat dat een mooi, terwijl in feite niet meer als een bufferzone was tussen de Maas en Duitsland. Dus waarom zouden wij ook daardoor moeten laten beperken? Ik wil inderdaad naar de toekomst kijken, meneer Rijntjes, maar wel iets ruimer dan u. Oké, de volgende, meneer Pubber. Gaat uw gang. Dank u wel, voorzitter. Ik kan niet zo diep in de historie terugblikken als collega Ere. Met veel respect dat ik dat zeg. Maar als ik kijk naar de huidige betrokkenheid bij de regio Venlo, zie ik het ontstaan in 2011, 2012. En nu heeft de PvdA het standpunt, na 6 jaar, wij moeten ons blik anders gaan richten. Volgens mij zat hij toen ook aan het stuur zelfs om die keuze te maken. Dus ik vind het een vreemde move dat hij zeg maar, het stuur nu 90 graden gaat draaien, de Maas over wil. En mijn concrete vraag aan u is, het lijkt vreemd, maar ik vind het vooral vreemd, omdat hij hier komt met emotie, met afstand, de gerichtheid, maar niet met analyse. En zou het toch niet zo moeten zijn, en dan kom ik terug op mijn pleidooi wat ik in het begin had, zou het niet zo moeten zijn dat wij eens die stukken van 2011, 2012, de regiovisie van de Rietbak, dat we die stukken ter hand nemen en zelf, en niet door de regio Venlo, maar zelf als gemeente Gennep, gaan kijken van wat heeft ons dat nu opgeleverd. En geacht Moek en Middela, en geacht Bergen, zou jullie mee willen denken over wat ons dit nu gebracht heeft. Wat is nou, terugkijkend, het resultante van toen? En als daaruit komt dat daar becijfering is, die zegt van we kunnen veel beter naar het Brabantse, ja, dan wil ik de discussie met jullie aangaan, maar op dit moment niet. Want ik zie alleen maar een emotionele beargumentering en geen rationele. Daarmee vraag ik van, ja, meneer Pubbe, ik denk dat de fractie van de Partij van de Arbeid graag op uw betoog wil reageren. Gaat u gang. Ja, dank u wel, voorzitter. Inderdaad, het is misschien wel voor een deel emotioneel, maar uw geheugen heeft u waarschijnlijk in de steek gelaten. Want de fractie van de Partij van de Arbeid heeft ook in die tijd, 2011, 2012 en 2013, ik kan me de bijeenkomst nog herinneren in de Tomp en Heij, toen we over dit onderwerp gesproken hebben, ook toen waren wij al voor een oriëntatie op Nijmegen, Land van Kuikenboeksmeer. De meerderheid hadden wij helaas daar niet in mee, dus wij hebben deze werkelijkheid ook tegen wil en dank moeten accepteren. Maar die discussie over samenwerken met het zuiden, Land van Kuik, Nijmegen, die is voor ons altijd op deze manier ingestoken. Wij willen daar aansluiten, we willen daar de focus leggen op samenwerking. Nogmaals, samenwerken met Venlo moet zeker doorgaan wat ons betreft, maar de focus zal moeten liggen daar waar onze bevolking ook de focus heeft liggen. Cultureel, economisch en sociaal. En dat is wat ons betreft het belangrijkste. En ik wil er iedere dag nu over in discussie. En de emotie heeft, ik kan me dat ook nog goed herinneren tijdens de discussies in die periode die ze juist noemt, die lagen vooral bij de mensen die op het zuiden georiënteerd waren. Wij waren tenslotte Limburg. De heer Eer had het zojuist over de carnaval. Hier wordt geen carnaval afgeschaft als wij samen gaan werken met Nijmegen. En iedereen mag iedere avond op zijn knietjes voor het bed loeiende klokken blijven zingen. Dat is geen enkel probleem. Maar we moeten wel kijken waar onze bevolking zich oriënteert. Meneer Brouwers, ik denk dat u ook nog een reactie moet geven op de vraag die meneer Pubbe heeft gesteld om alle documenten vanaf 2011 te gaan verzamelen en na te kijken over wat het een en ander ons gebracht heeft.
is de fractie van de Partij van de Arbeid daartoe bereid? Dus u bent daartoe bereid? Oké. Okay. Zijn er verder nog opmerkingen die de discussie even lekker kunnen doen opladen? Dat mag van mij. Gaat uw gang. Ja, ik wil in ieder geval heel kort even burgemeester De Koning bedanken voor het feit dat hij tijdens de begrotingsraad deze discussie heeft aangewakkerd. Ik bedoel, ik denk dat hij heel hard nodig is en dat blijkt vanavond ook. Oké. Zijn er verder nog punten die u in wilt brengen? Meneer Pubbe, gaat uw gang. Ja, een hele kleine naderhand. Met een vraag aan de regiovoorzitter. En ik had het wel voorbereid, maar die is me ontschoten, die vraag. Momenteel, sinds een klein jaar, is er binnen de VNG behoorlijk wat te doen over samenwerking. En samenwerking als het gaat om het opzoeken van beleidsarme portefeuilles. En daaruit blijkt uit die samenwerkingen die daarop zijn gezet in de pilot, dat als het beleidsarme producten zijn, bijvoorbeeld op ICT-gebied, dat je daarmee heel makkelijk miljoenen kunt besparen omdat je voorbij kunt aan de gedwongen winkelnering bij licentiehouders. Dat je zelf apps kunt ontwikkelen, dat je zelf producten kunt ontwikkelen. En men is daar bezig op landelijk niveau om dat toegankelijk te maken. Zou het niet een uitgelezen kans zijn vanuit de regio Venlo om daar heel sterk op in te steken, omdat je dus ook ziet dat al die kleinere en middelgrote gemeentes ook zitten te stoeien met onderlinge samenwerking op tal van dit soort beleidsarme producten. Zou dat niet een enorme boost kunnen zijn om zaken goedkoper te maken? Geeft u dat als vraag of als tip, als vraag? Ja, u mag die vraag beantwoorden en u mag wat mij betreft ook nog even ingaan op de discussie die net heeft plaatsgevonden. Ja, mag ik dan die discussie ook nog een klein beetje beschouwen vanuit mijn kant als voorzitter van de regio? Laten we ook proberen niet te overschatten wat de invloed is van het lokaal bestuur in samenwerkingsverbanden. Er wordt ongelooflijk veel samengewerkt in het land, buiten de gemeenten om en buiten de provincies om. Als de Boerenleenbank hier vindt dat ze goed kunnen samenwerken aan de andere kant van de Maas met Kuik en Boogsmeer, dan doen ze dat. En doen ze dat omdat er ook een economische relatie is en ook klanten zich aan beide kanten. Dat moet je ook allemaal zo laten gebeuren. We weten dat we dat niet in een keurspak kunnen, of in een keurslijf kunnen gaan persen. Dat zijn gewoon normale wetmatigheden die gebeuren. En ik vind het ook helemaal niet erg dat dat gebeurt, dat moet ook kunnen. Dus dat betekent dat ik niet ben in een Europa met minder grenzen. Sommige partijen zouden wat stevige grenzen willen hebben, maar ik niet. Om dan te zeggen, je moet precies langs het lijntje van de provinciegrens werken. Zo werkt dat natuurlijk absoluut niet. Er zijn allerlei verbanden die zich niet van grenzen aantrekken en dat is maar goed ook. Het gaat om die mensen, je moet de mensen centraal stellen. En daar waar je de mensen het best kunt bedienen, zorg je voor een samenwerkingsverband. Kun je het alleen doen, alleen. Kun je dat niet alleen doen, met anderen samen. En of je nou in Nijmegen zit, in Gelderland of in Brabant, dat maakt niet uit. Natuurlijk zijn er wel een aantal wettelijke samenwerkingsverbanden die niet anders kunnen. Zoals de wet op de veiligheidsregio's. Dat is nou helemaal een wet. Dat was in de regio waar ik geboren ben, een hele ingewikkelde. Wij werkten samen met één brandweercommandant in Deventer, Zutphen en Apeldoorn en met één meldkamer. En van de een op de andere dag mocht dat niet meer, want het was niet congruent. Dat moest allemaal in de provincies zelf zijn, dus wij moesten naar Zwolle. Ik heb er altijd enorm aan geërgerd, maar dan zie je dat de provinciegrenzen heel sterk zijn in het kader van dat soort wetgeving. Van mij als voorzitter van de regio zult u nooit het vingertje zien. Gij zult, omdat u binnen de regio Venlo zit, met ons op deze manier samenwerken. Nee, dat is onzin, moeten we niet doen. Daar waar wij meerwaarde zien en dat goed kunnen uitleggen aan onze inwoners, dan moet je dat kunnen uitleggen. En gelukkig zijn een heleboel andere samenwerkingsverbanden niks te maken met provinciegrenzen. Dat geldt ook aan de andere kant, de Duitse grens. Daar gaan we trouwens nu wel een samenwerking tekenen op het terrein van veiligheid met de brandweer. Laat u zich alstublieft niet. Laat niet een bestuurlijke grens leidend zijn, maar de inhoud. Inhoud is het allerbelangrijkste en bedenk dan een goede samenwerkingsvorm daarbij. Dan concreet op uw vraag. Wij werken natuurlijk in onze regio ook heel goed samen op het terrein van
dingen die we alleen moeilijk kunnen doen en waar je met andere gemeenten veel sterker bent. Bijvoorbeeld op het terrein van ICT. Op het terrein van ICT is nu ICT en ML bedacht, Noord- en Midden-Limburg. Op een gegeven moment heb ik gedacht, het is toch eigenlijk raar dat ook een aantal steden niet goed samenwerken. Beert, Roermond, prachtige stad, Venlo en Venrijf zijn ook bij aangesloten. Zijn een beetje de voortrekkers geweest op het terrein van ICT. Nou, dat werkt nu fantastisch. De kwetsbaarheid van een gemeente als Venlo is minder. Je hebt op twee plekken een server staan en het is aantoonbaar veel goedkoper. Ik moet u daarbij wel zeggen, ik heb dat met de burgemeester voorbesproken, dat ICT NML wel een samenwerkingsvorm is, ook op basis van stemverhoudingen, op basis van de grootte van de gemeente. Ik denk dat dat is eenmaal zo gekomen en dat werkt fantastisch. Dus dat betekent dat, ik noem maar wat, bij elke 10.000 inwoners is er één stem. De gemeente Bergen wil zich graag aansluiten bij ICT NML. Doen dat al binnenkort. Het werkt nu zo fantastisch dat zelfs de BSGW overweegt om zich aan te sluiten bij ICT NML. Nogmaals, dat zijn dingen waar de inwoners niets van merken. Dat zijn dingen die je gewoon goed moet doen en die moeten goedkoop en die moeten efficiënt en die moeten beter dan we dat allemaal als individuele gemeente doen. En ze zijn er veel meer van dat soort back-office dingen die ons versterken. De sociale dienst Venray en Venlo werken heel intensief samen. Ook omdat je dan meer kracht hebt en dat veel beter met elkaar kunt doen. Dus we zijn er allemaal van dat soort samenwerkingsverbanden. Het is wel zo dat op het terrein van ambtelijke samenwerking het lange tijd hier in deze regio, de regio Venlo, ook wel een beetje alle kanten op ging. De ene keer ging Horst aan de Maas samen met Pelemaas, toen ging dat weer niet en toen ging, ik heb het wel eens de regio van de wisselende contacten genoemd. Dat helpt je ook niet verder. Dus ik ben wel blij dat we daarmee met Midden-Limburg dan dat ICT hebben opgetuigd. Dat zijn dingen die heel erg goed werken. En daar is veel geld mee te verdienen. En op sommige terreinen neemt de VNG het initiatief. En die zeggen bijvoorbeeld op het terrein van mobiele telefonie moeten we dat als land doen samen. En schrijf maar in. En dan komt er een fantastische uitkomst waarbij we dat veel goedkoper kunnen maken. Dan doe je dat veel meer op het niveau van het land in het internationale Europa. Oké, dank u wel. Nog één nabranden, meneer Rijntjes. Ja, voorzitter, ik denk dat het ook, je hoort de discussie hier nu met elkaar vandaag ook, dat het ook belangrijk is dat, gewoon dat we onszelf de ambitie tonen. U heeft dat in uw inleidende beschouwing naar mijn idee ook al aangegeven. Van, ja, leg concreet op tafel wat je als gemeente wilt. Hè. Waar wil je zeg maar naartoe? En kijk of dat daar binnen de programmalijnen die er uitgezet zijn via de regio Venlo ook aangehaakt kan worden. En dat daarbij naar mijn idee spekkoper, dan kan er altijd gekeken worden in hoeverre dat er geld vanuit de regio Venlo of vanuit de provincie Limburg beschikbaar gesteld kan worden voor goede projecten of goede ideeën. Ik denk dat we dat ook veel meer moeten doen vanuit de gemeente Gennep. En onszelf daarmee aanprijzen richting het Limburgs, maar net zo goed de maatschappelijke weg openhouden richting het Brabantse, richting het Gelderse. Dat staat niemand in de weg. Morgen gaan er weer duizenden studenten, bij wijze van spreken, de provinciegrens over richting het Brabantse of richting het Gelderse. En dat is overmorgen en volgend jaar precies hetzelfde. Nou, ik kan u vertellen dat deze voorzitter morgen ook de grenzen oversteekt richting het Rijnlands. En dat doe ik al bijna 40 jaar dus. Ja. Even kijken, ik heb het gevoel dat we aan een afronding toe gaan komen. Alleen wil ik even alle fracties navragen. Hebt u kunnen zeggen over dit onderwerp en kunnen bespreken met elkaar en met de voorzitter van de regio wat u wilde bespreken? Mag ik daar duidelijk uw antwoord op, de fractie van de Partij van de Arbeid? Ik heb natuurlijk lang niet alles kunnen zeggen wat ik zou willen zeggen, maar dat leest u misschien nog een keer met mijn memoires. Oké. Okay. De fractie van de SP. Dank u wel, voorzitter. Voor ons is het vooral belangrijk geweest om goed te luisteren vanavond. En dat hebben we zeker ook gedaan. Oké, dank u wel. Ja, de fractie van de VVD.
Dank u wel, meneer de voorzitter. De VVD Gennep die werkt samen met alle VVD-afdelingen van het Land van Kuik en Maasduinen. Wij werken samen met alle afdelingen van de VVD-regio Venlo. We werken samen met alle afdelingen van de VVD in Limburg, die niet meer bestaat. Dat is regio Zuid. Dus we werken ook samen met alle VVD-afdelingen in Zeeland en in Noord-Brabant. Dus grenzen bestaan in de hoofden van mensen en daar moet je je vooral niet door laten beletten. Samenwerking is heel erg belangrijk. Ik werk trouwens ook nog samen met een heleboel Noord-Rijn-Westfalische FDP-afdelingen. Dus ook daar gaan wij naartoe. Dat werkt hartstikke goed. We hebben wederzijdse bedrijfsbezoeken. Je kunt heel veel van elkaar leren. Je moet vooral de samenwerking opzoeken en je moet die samenwerking van onderaf voeden. Als de samenwerking vanuit de burgerij komt, als de samenwerking vanuit bijvoorbeeld een industriële kring, Land van Kuik en Maasduinen komt, dan zijn dat hele natuurlijke bewegingen die je moet omarmen en die bieden kansen. Wij behoren uit het verhaal, of wij luisteren goed naar het verhaal van de voorzitter van de regio, waarvoor dank. En horen daar gewoon de mogelijkheden zoals wij die hebben om samenwerkingen die wij nuttig vinden voor onze gemeente op andere gebieden dan de regio Venlo, dat we die gewoon kunnen zoeken nu en in de toekomst. Wat de VVD betreft biedt dat mogelijkheden voor de toekomst die we zeker zullen omarmen, waarbij we de samenwerking in de regio Venlo ook zeker niet zullen afstoten. Dat was eigenlijk het statement van de VVD voor vanavond. Dank voor uw uitgebreide en duidelijke woorden. Dank u wel, mevrouw. Dank u wel, voorzitter. Ik heb weinig toe te voegen aan de mooie woorden. Ik wil in ieder geval de voorzitter van harte danken dat hij aanwezig is op dit moment. Ook na een signaal van de fractievoorzitter van het CDA en ondergetekende. Dat wordt hoogelijk gewaardeerd door onze fractie. Ik denk door meerdere fracties, maar daar kan ik niet zomaar namens spreken. Ik hoop dat dit een goede aftrap is geweest om vervolgdiscussies te beginnen en ook te gaan bouwen aan het nieuwe samenwerken in een nieuwe periode. Want dat is in ieder geval wat bij mij heel duidelijk is binnengekomen van we gaan weer naar een nieuwe structuur toe en dat past dan maar de hele ontwikkeling van onze samenleving waar we steeds meer netwerksamenleving worden. Past daar naadloos in. En we zullen steeds moeten kijken hoe onze grenzen zijn, hoe onze samenwerking is. Maar we zitten nou eenmaal vast in provincie Limburg. En dat is niet alleen maar dat we vastzitten. Wij hebben ons ook, wij zijn gebonden aan elkaar. We zullen het samen met elkaar moeten doen. Dat is wel iets wat wij echt uit willen spreken als D66. Wij hebben gekozen voor samenwerking. Wij blijven kiezen voor samenwerking. Maar daarom is het zoeken naar de goede maat, de goede communicatie, om die samenwerking ook effectief en succesvol te laten zijn. Ja, Limburg is wel een sterk merk, hè? Ja. Oké, dank u wel, meneer Pubbe. De fractie van het CDA. Ja, voorzitter, dank u wel. Inderdaad, wat de heer Pubbe zegt, ook namens onze fractie, veel dank voor uw snelle komst richting, zoals onze burgemeester zegt, de top van Noord-Limburg. Hè. Dank daarvoor. En ik denk inderdaad, er is nog voldoende werk aan de winkel. Zeker met het oog op de nieuwe strategische regiovisie. Willen we die als regio op een goede manier vorm en inhoud geven. En uw suggestie om dat zeg maar samen met gemeenteraden in die zin van onderop op te pakken. Vinden wij ook een hele goede om daar na de gemeenteraadsverkiezingen mee in de slag te gaan. En nogmaals, dank daarvoor. Dank u wel, meneer Rentjes van het CDA. Meneer Ere van de fractie Kern. Ja, dank u wel. Ik zal me niet herhalen in de loftuitingen naar de voorzitter, want met deze doe ik het dan toch. Wij zijn blij met deze avond. We vinden ook de samenwerking is voor een gemeente als deze is van groot belang. Wij hopen als Kern ook dat de volgende raad, de burgemeester en wethouders daarmee daadwerkelijk ook zal ondersteunen om met wezenlijke plannen naar de regio te gaan. Voor ons is duidelijk dat wij zowel naar de regio Venlo de samenwerking moeten volhouden, maar ook naar onze naaste buren moeten gaan kijken, zowel naar het oosten, het westen als naar het noorden. De suggestie van de burgemeester van Venlo om
contact tussen de verschillende raden binnen de regio weer toe te laten nemen. Dat onderschrijven wij, en of dat dan met hele raden moet of met afvaardigingen, maar het zou goed zijn als de gemeenteraden uit de regio elkaar wat meer zouden zien. Ik dank u wel. Ik heb net eventjes, u zag mij even met de vinger bewegen, maar dat was eventjes om het aantal mensen te tellen, omdat er straks een handtekening gezet moet worden in dat mooie boek daar. En ik bedank u allemaal hartelijk. En bij deze is deze bijeenkomst, deze vergadering gesloten.